Met de duels van afgelopen week tegen AZ en FC Twente heeft FC Groningen 4 wedstrijden in 11 dagen afgewerkt. En komende zaterdag en donderdag wachten alweer de volgende tegenstanders met Ajax en Sporting Braga. Het is een ritme waar een ploeg als FC Groningen niet aan gewend is. Het lijkt dan ook logisch dat vermoeidheid op de loer ligt, zoals afgelopen zondag na de thuiswedstrijd tegen AZ. Ja, dat merk je wel, ja. Je beentjes die raken een keertje verzuurd en die lopen vol. Dus ja, iedereen zegt ook na de wedstrijd net van ja, we zijn kapot. Maar ja, dat hoort erbij en we gaan nu weer herstellen naar woensdag toe. En dan weet ik zeker dat wij weer fit genoeg zijn om een wedstrijd te voetballen. 3 dagen na AZ beginnen Simon Tibbeling en Brian Linssen tegen FC Twente op de bank. Tijdens de eerste helft lopen ze warm om pas na de pauze weer in de ploeg te komen. Ja, omdat een aantal jongens ook de vorige wedstrijden gewoon keihard gewerkt hebben en wel een beetje op het randje zitten. En we hebben gewoon een goede groep, dus dan is dat op te vangen. Hoe merk je dat die jongens op het randje zitten? Nou ja, dat geven ze zelf ook aan en dat zie je ook in wat ze kunnen doen in de wedstrijd, maar ook wat ze kunnen doen op de trainingen. Dus ja, dat moet je soms ook even in bescherming nemen, want we hadden voor vandaag nog 5 wedstrijden ook gewoon te gaan. We hadden er 4 gehad, maar we hebben ook nog 5 te gaan in de komende 2,5 week, 3 weken, zoiets. Met het bereiken van de derde ronde van de KNVB-beker wacht FC Groningen eind oktober, begin november opnieuw een lange periode van 2 wedstrijden in de week. We spelen wel een paar keer per jaar een dubbelprogramma met de beker en dan is het prima te doen. Maar als je dat 4, 5, 6 weken achter elkaar moet doen, ja, dan is het vooral belangrijk dat je iedere keer weet wat er gevraagd wordt als je op het veld staat, wat je moet doen. En niet eens zozeer in voetbaltactische dingen, maar gewoon je duels pakken, weten dat een wedstrijd met heel veel energie begint. Als je dat doet, dan zit je namelijk zelf ook veel beter in de wedstrijd vanaf het begin. En dat is wel iets wat denk ik de topploegen van de net iets mindere ploegen onderscheidt. Barcelona is in staat om iedere 3 dagen aan een vliegtuig of aan een bus te stappen. En gewoon direct met de goede instelling, mentaliteit op het veld te staan. Nou, daar hebben wij moeite mee. Maar dat is ook niet erg. Dat is ook hartstikke logisch. Want dit is voor ons nieuw. Zoveel wedstrijden spelen in zo korte tijd. Maar het geeft ook aan dat vermoeidheid of zoals dat dan wordt gezegd, dat we vermoeid zijn. Dat zit ook heel veel in je hoofd. Want de tweede helft waren wij wel in staat om ongelooflijk veel gas te geven. Terwijl we al 45 minuten achter de bal aan hadden gelopen. Dus er zit heel veel in het koppie. Er zijn spelers die veel wedstrijden in een korte periode spelen juist prettig vinden. Eén van hen is keeper Sergio Pat. Als je er lekker in zit, dan is dat hartstikke lekker natuurlijk. Ja, dat wil iedereen kort na elkaar spelen. Iedereen wil het hoogst haalbare voor zichzelf. En als je naar de top wil, dan speel je ook 2, 3 keer in de week. Dus voor sommigen misschien al een test voor eventueel later. Heb jij het gevoel dat jij er lekker in zit? Over het algemeen wel. Ja, de wedstrijd tegen Olympique Marseille dan even de buiten gelaten. Dus over het algemeen zit ik wel lekker in mijn vel. Ja. Ook Hedwiges Maduro is iemand die baat heeft bij veel wedstrijden. Zeker als je zoals hij wat later bij de selectie bent gekomen. Ja, ik moet zeggen dat het wel gaat. Ik voel me telkens sterker worden. Dus ik hou ervan om veel wedstrijden te spelen. Dit is alleen maar goed. Dit is nu alleen maar herstellen, goed eten. Als je fit kan blijven, dan is het alleen maar goed. Ik kan me ook voorstellen dat als je inderdaad veel met elkaar samenspeelt, echt in wedstrijden, dat je automatisme ook sneller gaat. Ja, natuurlijk. Ik moet zeggen, met Simon klikt het wel aardig, moet ik zeggen. En dat zie je ook wel in de wedstrijden. En ook vandaag weer in de tweede helft weten we gewoon goed, vullen elkaar gewoon goed aan ook. En dat is wel lekker, ja. Nog even terug naar Brian Linssen. Tijdens de wedstrijd tegen FC Twente loopt Linssen even moeilijk. Heeft de vermoeidheid weer toegeslagen? Brian, hoe voelen je benen nu? Nou, mijn benen voelen eigenlijk gewoon goed. Ik heb geen last van mijn benen, maar van mijn bil. Ik heb een tik in mijn bil gehad met de knie en die krijg ik er niet uit.